Hij fitte het donorformulier. Getekend, de vraag, galm du door de gang, als een kogel in mijn borst. Mijn hele lichaam biefde, de kraan leek onder mijn voeten weg te zakken. Daar stond ik, Annelies, de Vries, amper 26 jaar, oud, in envelop met mijn naam in kleine letters vasthoudend, net uit een simpel röntgenonderzoek, toen die woorden mijn leven voorgoed veranderden. Het tintelende gevoel in mijn linkerarm, dat mij al dagen dwars zat, leek opeens onbeduidend vergeleken met de angst die elk celletje in mijn lichaam overnam. Was ik aan het sterven? Verpleegster Carolien praatte zachtjes door met een collega, zonder te merken dat ik daar stond, verlamd in de koude kang van dat kleine ziekenhuis in de buitenwijken. Haar volgende woorden vielen als een lawine over mij heen. De situatie op kamer 12 is complex. De cardioloog wil het nog even bevestigen voor we de familie inlichten. Kamer 12, ging het over mij? Mijn gedachten raasten, probeerden de realiteit te verwerken, die als een verwoestende storm over mij heen brak. Mijn benen werden wankel en ik moest mij tegen de koude muur van de kang leunen, om niet in elkaar te zakken. De metaalachtige ziekenhuisgeur, vermengd met het subtiele parfum van de schoonmaakster, maakte mij misselijk. Elke seconde voelde als een eeuwigheid en het zoomen van de machines veranderde in een sinister koor dat mijn lot aankondigde. Hoe kon een ochtend, die zo gewoon begon, veranderen in de meest angstaanjagende dag van mijn leven? Het begon weken geleden, met dat aanhoudende tintelende gevoel in mijn linkerarm. Ik was een toegewijde jonge vrouw, werkte als administratief medewerker bij een klein familiebedrijf in Amsterdam-Zuid, waar ik elke dag om 5 uur ochtends opstond, om 2 uur met het openbaar vervoer naar mijn werk te reizen. Mijn routine was simpel en voorspelbaar: vroeg opstaan, ontbijt klaarmaken voor mijn vader, Willem. Een strenge man van weinig woorden, die al meer dan 20 jaar portier was in een kantoorgebouw, en voor mijn moeder, Maria, een lieve en hardwerkende vrouw, die haar dagen doorbracht met het huishouden en naaien om ons gezinsinkomen aan te vullen. We waren een eenvoudig gezin, verenigd door liefde en noodzaak. We woonden in een klein huis met 2 slaapkamers in Amsterdam-Oost, met muren die verhalen van strijd en veerkracht vertelden. Elke steen van dat huis vertegenwoordigde een droom die met veel zweet en offers was bereikt. Mijn vader had ons huis in de weekends met eigen handen gebouwd, steen voor steen, gedurende jaren, terwijl mijn moeder elke cent spaarde om de bouwmaterialen te kopen. Ik was enig kind en leerde al vroeg dat ik sterk en onafhankelijk moest zijn. Mijn ouders hadden geen kans gehad om verder te studeren dan de basisschool, maar ze zorgden er altijd voor dat ik alle kansen kreeg die zij niet hadden gehad. Ik herinner me de avonden dat mijn moeder tot laat opbleef om schooluniformen te naaien voor andere kinderen uit de buurt, alleen maar om mijn boeken en schoolspullen te kunnen betalen. Mijn vader werkte overuren, wanneer mogelijk, moe thuiskomend, maar altijd met een lieve glimlach voor mij. Tijdens de middelbare school studeerde ik 's avonds en werkte ik overdag als medewerkster in een lokale bakkerij. Ik stond om 5 uur op, werkte van 7 tot 5 uur, haastte mij naar huis, nam een snelle douche, at stand in de keuken en rende naar school. Ik kwam rond 11 uur 's nachts thuis, studeerde tot 1 uur 's nachts en herhaalde dezelfde routine de volgende dag. Het waren 3 intense jaren, maar ik wist dat elk offer mij dichter bij mijn dromen bracht. Ik slaagde voor mijn middelbare school, met goede cijfers, en vond al snel de baan bij het bedrijf waar ik nu werkte. Het salaris was niet hoog, maar het was genoeg om thuis te helpen en nog wat voor mijzelf over te houden. Ik droomde ervan om bedrijfskunde te studeren, en ik had mij zelfs al aangemeld voor een studiefinanciering, in de hoop een beurs te krijgen voor het volgende semester. Het leven begon eindelijk vorm te krijgen en ik voelde mij optimistisch over de toekomst. Maar toen begon dat tintelende gevoel. Aanvankelijk dacht ik dat het gewoon vermoeidheid of een slechte houding op het werk was. Ik zat 8 uur per dag achter de computer, rapporten typend en documenten organisend. Het was normaal
dat mijn lichaam een beetje klaagde, toch. Maar het tintelende gevoel bleef aanhouden en veranderde geleidelijk in een subtiele, maar constante pijn, die mij vergezelde van het moment dat ik wakker werd tot het moment dat ik ging slapen. Mijn moeder was de eerste die merkte dat er iets mis was. Annelies, je eet niet goed, zei ze op een ochtend kijkend naar hoe ik mijn ontbijtbord voor de derde keer die week bijna onaangeroerd had laten staan. En die pijn in je arm wordt nooit beter, ik denk dat je naar een dokter moet gaan. Mijn vader, normaal gereserveerd in zijn meningen, stemde deze keer meteen in. Het kan geen kwaad om even te laten nakijken, schat. Gewoon een routine check-up. Zo kwam ik die grijze vrijdag terecht in de koude gangen van het stadsziekenhuis. De plek straalde een melancholie uit die perfect past bij mijn stemming. De muren, geschilderd in een verbleekt groen, vertelden stille verhalen van pijn en hoop, en de zachte echo's van de machines vormden een verontrustende soundtrack voor mijn reis naar het onbekende. De receptioniste, een vrouw van middelbare leeftijd met een dik bril en een professionele glimlach, wees mij de weg naar de wachtkamer van de röntgenafdeling. Ik ging zitten op een ongemakkelijke stoel van gescheurd kunstleer en begon de mensen om mij heen te observeren. Er waren mensen van alle leeftijden, ouderen met hun wandelstokken en rollators, huilende kinderen op de schoot van hun moeders, volwassenen zoals ik met bezorgde uitdrukkingen op hun gezicht. Toen ontmoette ik mevrouw Jansen, een dame met grijs haar en vriendelijke ogen, die naast me zat. Ze merkte mijn ongerustheid op en begon moederlijk met me te praten. Eerste keer een röntgenfoto, lieverd? Vroeg ze met een warme glimlach. Ik legde uit over mijn pijn in mijn arm, en ze knikte begrijpend. Ach, meisje, ik heb dat allemaal al meegemaakt. Op mijn 73 heeft dit leven al van alles gezien, maar weet je wat ik geleerd heb? Dat we sterker zijn dan we denken. Haar woorden stelden mij even gerust, maar de ongerustheid bleef groeien in mijn borst als onkruid. Ik keek toe hoe andere patiënten werden geroepen, sommigen lachend na hun onderzoek, anderen met serieuzere gezichten. De klok aan de muur tikte elke seconde af, als een aftelklok voor iets wat ik niet kon definiëren, maar waarvan ik voelde dat het mijn leven voor altijd zou veranderen. Toen ik eindelijk mijn naam hoorde roepen, schoot mijn hart in mijn keel. Ik stond op met trillende benen en volgde verpleegster Carolien, een vrouw van een jaar of 40, met serieuze ogen en een ingehouden glimlach, die probeerde professionaliteit en empathie tegelijk uit te stralen. Haar haar zat in een strakke knot en haar witte uniform was zo keurig gestreken dat het leek of het net uit de wasserij kwam. Maak je geen zorgen, lieverd, zei Carolien, terwijl we de gang naar de röntgenkamer liepen. Het is een snel en pijnloos onderzoek. Binnen een paar minuten kunt u weer naar huis. Haar woorden zouden me gerust moeten stellen, maar er zat iets in haar stemtoon dat me nog nerveuzer maakte. Misschien was het alleen mijn verbeelding, aangewakkerd door de angst die mijn gedachten beheerste. De röntgenkamer was een onpersoonlijke en koude ruimte, gedomineerd door een imposante machine die onder fel fluorescerend licht scheen. De wanden waren bedekt met loden platen en er hingen overal waarschuwingen voor straling. De technicus, een jongeman in een blauw jasje en beschermbril, begroette mij beleefd maar afstandelijk. U kunt uw blauwse uitdoen en dit schort aandoen, zei hij, en gaf me een dun stuk stof dat mijn lichaam nauwelijks bedekte. Ik volgde alle instructies nauwkeurig. Ik positioneerde mezelf zoals aangegeven, met mijn armen gekruist over mijn borst en mijn kin omhoog, probeerde mijn ademhaling gelijkmatig te houden, terwijl de technicus de machine afregelde. Niet bewegen en uw adem inhouden als ik zeg, instrueerde hij, voordat hij de kamer verliet om de apparatuur van buitenaf te bedienen. De volgende seconden leken een eeuwigheid te duren. Ik hoorde het mechanische geklik van de machine, voelde de onzichtbare lichtstralen door mijn lichaam gaan en probeerde niet te denken aan wat die beelden zouden kunnen onthullen. Binnen enkele ogenblikken was alles klaar. De technicus kwam terug, hielp mij van het plateau af en voordat ik mijn jas kon pakken, haalde hij zijn schouders op en zei in een neutrale toon: klaar, de dokter zal de beelden analyseren en u binnenkort bellen.
Terwijl ik terugliep door de gang, opgelucht dat het onderzoek achter de rug was, hoorde ik die woorden die mijn bloed doen stollen. Heeft u het donorformulier getekend? De vraag van verpleegster Caroline, gericht aan een collega die ik niet kon identificeren, trof mij als een donderslag bij heldere hemel. Mijn hele lichaam beefde, en ik voelde een bittere smaak in mijn keel die mij bijna deed overgeven. Uit instinct naderde ik de half open deur van de kamer, waar ze aan het praten waren, maar aarzelde voordat ik naar binnen ging. Door de kier zag ik 2 verpleegkundigen over een tafel vol papieren gebogen zitten, codes en data noteren op formulieren, die ik niet helemaal kon lezen. Er lagen stapels mappen, met namen van patiënten, en mijn hart bonkte toen ik besefte dat een ervan mijn naam zou kunnen bevatten. De situatie op kamer Twerk, ik complex, vervolgde Caroline, zonder mijn aanwezigheid te merken. De cardioloog wil het nog even bevestigen voor we de familie inlichten. Die woorden weergalmden in mijn hoofd als doodsklokken. Kamer Twerk, zou ik het zijn, hoe kon een simpele röntgenfoto een kwestie van leven of dood worden? Ik liep, met wankelende binnen en in hart, dat zo hard bonkte, dat het hele ziekenhuis het kon horen terug naar het bankje in de gang. Mijn handen waren klam en trilden, en ik voelde een druk op mijn borst, die elke ademhaling een bewuste inspanning maakte. De slagen van mijn eigen hart weerklonken in mijn oren als een hectische trommel, aankondigend dat er iets voor altijd in mijn leven was veranderd. Als u van dit soort verhalen houdt, abonneer u dan op ons kanaal om meer ontroerende verhalen te ontvangen die ons laten nadenken over de ware waarden van het leven. Deze ervaringen leren ons dat, zelfs in de moeilijkste momenten, er altijd een lichtpuntje van hoop is dat op ontdekking wacht. Ik probeerde mezelf te kalmeren, diep adem te halen en rationeel over de situatie na te denken. Misschien had ik het verkeerd begrepen. Misschien hadden ze het over een heel andere patiënt. Maar een stemmetje in mij, een vrouwenintuïtie, die me zelden in de steek liet, fluisterde dat er iets ernstig mis was. Het tintelen in mijn arm, dat eerst slechts een ongemak leek, nam nu angstaanjagende proporties aan in mijn verbeelding. Minuten die aan uren leken verstreken, tot ik eindelijk mijn naam weer hoorde roepen. Dr. de Vries, een man van een jaar of 50, met een keurig wit jasje en een dunne bril, begroette mij met een glimlach die geruststellend moest zijn, maar de ernst in zijn ogen niet helemaal kon verbergen. Annelies, ik heb de resultaten van uw onderzoek ontvangen, zei hij, zette zijn bril recht en gebaarde dat ik op de stoel tegenover zijn bureau moest gaan zitten. Het spreekkamer was klein en volgestouwd met papieren, diploma's aan de wanden en een boekenkast vol medische boeken die alle geheimen van de moderne geneeskunde leken te bevatten. Ik voelde de wereld om me heen draaien en greep stevig de hengsel van mijn tas vast, alsof het mijn anker in de werkelijkheid was. Uw röntgenfoto laat een situatie zien die onze aandacht vereist, vervolgde de dokter, zijn stem ademend en serieuzere toon. Er is een schaduw in uw linkerlong die we verder moeten onderzoeken. Ik wil niet dat u in paniek raakt, maar we moeten een aantal aanvullende onderzoeken doen om precies te begrijpen waar het om gaat. De woorden van dokter de Vries drongen tot mij door alsof ze van ver kwamen, overstemd door een toenemend zoomen in mijn oren, schaduw in de long, aanvullende onderzoeken. Mijn geest probeerde de technische informatie te verwerken, die hij bleef uitleggen. CT-scan, biopsie, mogelijke diagnoses, maar alles wat ik kon denken was dat gesprek over orgaandonatie dat ik op de gang had gehoord. Mevrouw de Vries, hoort u me nog? De stem van de dokter bracht mij terug naar de realiteit. Ik besefte dat ik in mijn eigen gedachten was verdwaald en dat hij me bezorgd aankeek. Ik weet dat het veel informatie is om in één keer te verwerken, maar ik wil dat u weet dat we hier zijn om voor u te zorgen. We zullen alle nodige onderzoeken doen en ontdekken wat er precies aan de hand is. Ik verliet het spreekkamer met een lijst van onderzoeken en een wervelwind van emoties die mijn borstkas overspoelden. De weg terug naar huis leek nog nooit zo lang. Elk metrostation, elke straat die ik kende, sinds mijn jeugd, alles leek anders, alsof ik de wereld door een nieuwe en angstaanjagende lens bekeek.
Toen ik eindelijk thuis aankwam, stonden mijn ouders me in de woonkamer op te wachten, ongeduldig om het resultaat van het onderzoek te horen. Mijn vader, normaal gereserveerd met zijn emoties, kon de bezorgdheid in zijn ogen niet verbergen toen hij mijn uitdrukking zag. Mijn moeder stond meteen op van de bank en kwam naar me toe, mijn handen vasthoudend met haar gebruikelijke tederheid. En mijn dochter, wat heeft de dokter gezegd? Vroeg ze, haar stem geladen met moederlijke angst. Ik keek naar deze twee mensen, die hun hele leven hadden gewijd aan het geven van het beste wat ze konden, en voelde een brok in mijn keel die het moeilijk maakte om de juiste woorden te vinden. Hij zei dat hij meer onderzoeken moet doen, antwoordde ik, proberen mijn stem vast te houden. Er is een schaduw op de long gezien, maar we weten nog niet wat het is. Ik zag het gezicht van mijn moeder ogenblikkelijk bleek worden, en mijn vader balde zijn vuisten in een instinctieve beschermende reactie, alsof hij een onzichtbare ziekte kon bestrijden om zijn dochter te verdedigen. In de dagen die volgden, werd onze familieroutine volledig veranderd. Doktersafspraken, CT-scans, voorbereidingen voor een biopsie, ons leven draaide om ziekenhuizen en laboratoria. Mijn moeder vergezelde me bij alle onderzoeken, hield mijn hand vast tijdens de meest onaangename procedures en fluisterde bemoedigende woorden in mijn oor. Mijn vader nam op zijn beurt alle huishoudelijke taken over die ik gewoonlijk deed en probeerde me te sparen voor elke extra inspanning. Het was tijdens deze periode dat ik andere mensen ontmoette die soortgelijke situaties doormaakten. In de wachtkamer van de ontologieafdeling, waar ik werd gestuurd voor een aantal specifiekere onderzoeken, ontmoette ik Maria, een vrouw van 42, die al meer dan een jaar tegen borstkanker vocht. Haar haar was uitgevallen door de chemotherapie, maar ze droeg kleurrijke sjaals met een elegantie die haar nog mooier maakte. De eerste keer is altijd het moeilijkst, zei ze, mijn angst opmerkend terwijl we wachten om geroepen te worden. Maar je zult zien dat je sterker bent dan je denkt. Wij vrouwen hebben een innerlijke kracht, die we zelf niet kennen tot we op de proef worden gesteld. Haar woorden droegen de wijsheid van iemand die de angst van aangezicht tot aangezicht had aangepakt en aan de andere kant moed had gevonden. Ik ontmoette ook Willem, een man van 60 die controles onderging na een niertransplantatie 2 jaar eerder. Zijn verhaal raakte me diep. Hij had de nier ontvangen van een jonge vrouw van 22 die omkwam bij een verkeersongeluk en wiens familie besloot haar organen te donoren. Zij gaf me een tweede kans op leven, zei hij, met tranen in zijn ogen. Elke dag dat ik wakker word is een geschenk dat ik van haar en de familie krijg, die de moed had om aan anderen te denken, zelfs te midden van de pijn van het verlies. Deze verhalen begonnen een ander zaadje in mijn hart te planten. In het begin, toen ik dat gesprek over orgaandonatie in het ziekenhuis hoorde, voelde ik alleen maar angst. Maar door te praten met Willem en andere mensen, die hadden geprofiteerd van transplantaties, begon ik een volledig nieuw perspectief te begrijpen op leven, dood en de erfenis die we kunnen nalaten. Het resultaat van de biopsie duurde een week om klaar te zijn, een week die zich in mijn perceptie uitstrekte als een hele maand. Gedurende deze periode herhaalde ik voortdurend dat gesprek dat ik op de gang had gehoord. Verpleegster Carolien, die me in eerste instantie koud en afstandelijk leek, onthulde geleidelijk een meer menselijke kant. Tijdens een van mijn ziekenhuisbezoeken kwam ze naar me toe in de wachtkamer. Mevrouw de Vries, mag ik even met u praten? Vroeg ze met een zachtere uitdrukking dan ik gewend was te zien. We liepen naar een rustiger hoekje van de gang, waar ze naast me ging zitten op een door de tijd verweerd houten bankje. Ik weet dat u erg ongerust moet zijn over de uitslag van de onderzoeken, begon ze haar woorden geladen met oprechte empathie. Ik werk al 15 jaar in dit ziekenhuis en ik heb hier al veel mensen zien langskomen. Sommigen met moeilijke diagnoses, anderen met schrikken die goedaardig bleken te zijn. Maar wat ik heb geleerd is dat er, ongeacht het resultaat, altijd iets is wat we kunnen doen om onze ervaring betekenis te geven. Toen vertelde ze me over het orgaandonatieprogramma van het ziekenhuis.
Ze legde uit hoe het proces werkte, hoe families zulke beslissingen namen in de moeilijkste momenten, en hoe deze gebaar van generositeit tragedies kon omvormen tot hoop voor anderen. Ik suggereer niets hoor, haastte ze zich te zeggen. Ik wil alleen dat je weet dat er manieren zijn om betekenis te vinden, zelfs in de meest uitdagende situaties. Die avond ging ik naar huis met een hoofd vol gedachten. Ik ging zitten in mijn kamer, achter mijn kleine bureau, waar ik vroeger studeerde tijdens de middelbare school, en begon te schrijven in een notitieboekje dat ik van mijn moeder had gekregen voor mijn verjaardag. Schrijven was altijd mijn manier geweest om moeilijke emoties te verwerken, en nu meer dan ooit had ik de behoefte om mijn gevoelens op papier te zetten. Lief dagboek, begon ik vandaag, ontdekte ik dat angst kan worden getransformeerd in iets machtigers wanneer we een groter doel vinden dan onszelf. Toen ik die vraag over orgaandonatie hoorde, dacht ik dat het einde van alles was. Maar nu begin ik te begrijpen dat het misschien het begin is van iets compleet nieuws. De dag van de uitslag kwam op een zonnige donderdag, ironisch genoeg in contrast met de storm van emoties die in mijn binnenste woedde. Ik kwam aan in het ziekenhuis met mijn ouders, we waren allemaal gekleed in onze beste kleren, alsof we naar een belangrijk evenement gingen. Wat het op een bepaalde manier ook was. Dr. de Vries ontving ons in zijn spreekkamer met een uitdrukking die me meteen geruststelde. Het was niet het gezicht van iemand die op het punt stond verschrikkelijk nieuws te brengen. Annelies, zei hij met een oprechte glimlach. Ik heb goed nieuws voor je. De biopsie toont aan dat de schaduw op je long goed aardig is. Het gaat om een kleine ontstekingsknoop, waarschijnlijk veroorzaakt door een oude luchtweginfectie die je lichaam met succes heeft bestreden. De kamer leek te exploderen van vreugde. Mijn moeder begon te huilen van opluchting. Mijn vader omarmde me met een kracht die ik niet wist dat hij bezat, en ik voelde alsof een gigantische last van mijn schouders viel. Het tintelende gevoel in mijn arm, legde de dokter uit, was gerelateerd aan spierspanning veroorzaakt door stress en angst, en zou verdwijnen zodra de zorgen weg waren. Maar zelfs met dit fantastische nieuws was er iets onomkeerbaar veranderd in mij. De ervaring van het onder ogen zien van de mogelijkheid van de dood, het in twijfel trekken van mijn eigen toekomst en het ontdekken van de kracht die schuilt in kwetsbaarheid, had zaden van transformatie geplant die lang na die dag zouden blijven groeien. Onderweg naar buiten liep ik nog een keer de gangen van het ziekenhuis door als patiënt en kwam ik weer Caroline tegen. Deze keer was ik het die naar haar toe stapte. Caroline, zei ik wil je laten weten dat ons gesprek me diep heeft geraakt. Zelfs nu ik weet dat ik me er geen zorgen over hoef te maken, wil ik me registreren als orgaandonor. Ze keek me aan met verbazing en bewondering. Weet je het zeker, Annelies? Het is een erg belangrijke beslissing. Ik knikte vastberaden. Ja, ik weet het zeker. Ik heb geleerd dat ons leven niet alleen waarde heeft door hoe lang we leven, maar door de erfenis die we achterlaten. Als mijn lichaam op een dag mijn ziel niet langer kan huisvesten, mag het leven geven aan iemand die het nodig heeft. Ik vulde de formulieren in met een gevoel van rust dat ik niet had verwacht. Elke handtekening, elk ingevulde veld vertegenwoordigde geen afscheidsbrief, maar een verklaring van liefde voor het leven in al zijn vormen. Ik sprak met mijn ouders over mijn beslissing en na een initiële periode van begrijpelijke emotionele weerstand stemden ze ook in en waren ze trots op mijn keuze. In de weken die volgden hervatte ik mijn normale routine, maar met een volledig nieuw perspectief op het bestaan. Het werk bleef hetzelfde, maar nu zag ik elke taak als een kans om positief bij te dragen aan de wereld. De relatie met mijn ouders verdiepte zich, werd opener en liefdevoller, alsof de mogelijkheid van verlies ons had geleerd om elk moment samen te koesteren. Ik ging weer studeren voor het toelatingsexamen met een vernieuwde vastberadenheid, maar nu omvatten mijn dromen niet alleen mijn eigen professionele succes, maar ook manieren om mijn opleiding te gebruiken om anderen te helpen. Ik begon vrijwilligerswerk te doen in hetzelfde ziekenhuis waar ik mijn onderzoeken had ondergaan, om andere patiënten te begeleiden die geconfronteerd werden met moeilijke diagnoses. Tijdens mijn vrijwilligerswerk ontmoette ik Juliana, een 16-jarig meisje dat wachtte op een harttransplantatie.
Haar toestand was ernstig en ze bracht het grootste deel van haar dagen verbonden aan machines die haar hart draaiende hielden, terwijl ze wachtte op een geschikte donor. Ondanks de ernst van haar situatie behield Juliana een aanstekelijk optimisme dat de hele kinderafdeling verlichtte. Weet je, Annelies, zei ze tijdens een van onze gesprekken, ik was vroeger bang om te sterven, maar nu besef ik dat waar ik echt bang voor was dat ik niet echt had geleefd. Elke dag die ik hier doorbreng, zelfs verbonden aan deze machines, is een dag waarop ik kan lachen, een nieuwe vriendschap kan sluiten, iets nieuws kan leren. Dat is leven. Haar woorden raakten me diep en brachten me aan het denken over hoe ik een groot deel van mijn leven had doorgebracht, met me zorgen te maken over kleine problemen die eigenlijk weinig belang hadden in het grote geheel. Het tintelende gevoel in mijn arm dat mij naar het ziekenhuis had gebracht, leek nu een vermomd geschenk, een waarschuwing van mijn lichaam die me dwong te stoppen en mijn prioriteiten te heroverwegen. 3 maanden nadat ik het nieuws had ontvangen dat ik gezond was, kreeg ik een telefoontje dat mijn perspectief op de waarde van het leven opnieuw zou veranderen. Het was van het ziekenhuis, meldend dat er een 64-jarige man op de intensieve care lag, na een motorongeluk, en dat zijn familie had besloten zijn organen te doneren. Zijn hart zou geschikt zijn voor Juliana. Ik rende naar het ziekenhuis en vond het meisje terwijl ze klaargemaakt werd voor de operatie. Haar ouders waren nerveus maar hoopvol, en zijzelf straalde een verbazingwekkende kalmte uit. Dank je wel dat je me hebt geleerd om niet bang te zijn, fluisterde ze, mijn hand vasthoudend voordat ze naar de operatiekamer werd gebracht. Je hebt me geholpen te begrijpen dat het leven draait om verbindingen, om hoe we het leven van anderen raken. De operatie was een succes. Juliana kreeg een nieuw hart en een tweede kans op leven. De jonge donor, wiens naam ik later Gabriel hoorde zijn, was een student werktuigbouwkunde met dromen die leken op de mijne. Zijn familie, te midden van de onbeschrijfelijke pijn van het verlies, had de moed en de edelmoedigheid om hun tragedie om te zetten, in hoop voor andere families. Enkele weken na de operatie ontmoette ik de ouders van Gabriel. Mevrouw en meneer Jansen waren eenvoudige mensen, net als mijn eigen ouders, die hun enige zoon verloren hadden bij een verschrikkelijk ongeluk. Maar in plaats van zich te laten verteren door bitterheid, kozen ze ervoor om zijn herinnering te eren door anderen te helpen leven. Gabriel is altijd een genereuze jongen geweest, vertelde mevrouw Jansen, met tranen in haar ogen, maar met een glimlach op haar gezicht. Toen de artsen ons uitlegden over orgaandonatie, twijfelden we geen moment. We wisten dat dit is wat hij zou willen dat we deden. Nu leeft hij voort in het hart van Juliana, in de nieren van een 50-jarige heer, in de lever van een moeder van 3 kinderen. Onze pijn is niet minder geworden, maar heeft wel een betekenis gekregen. Deze ervaringen hebben mij op manieren veranderd, die ik me nooit had kunnen voorstellen. Het angstige meisje dat een paar maanden eerder dat ziekenhuis binnenkwam, was veranderd in een vrouw met een diepgaand begrip van de betekenis van leven, dood en de erfenis die we achterlaten in de wereld. Ik leerde dat ons bestaan niet wordt gemeten aan de hoeveelheid jaren die we leven, maar aan de kwaliteit van de verbindingen die we maken en de positieve impact die we hebben op het leven van anderen. Ik hervatte mijn studie voor het toelatingsexamen met een nieuw interessegebied geneeskunde. Ik wilde niet alleen de technische aspecten van het redden van levens begrijpen, maar ook de menselijke aspecten van het verzorgen van mensen in hun meest kwetsbare momenten. Mijn ervaring als patiënt had mij een uniek perspectief gegeven, waarvan ik wist dat het waardevol zou zijn in mijn toekomstige medische carrière. Mijn ouders, aanvankelijk bezorgd over de moeilijkheden en de kosten van een studie geneeskunde, begonnen mijn nieuwe droom geleidelijk te steunen. Ze hadden mijn transformatie gezien en begrepen dat ik mijn ware roeping had gevonden. Als dit je gelukkig maakt en je andere mensen helpt, zei mijn vader, dan vinden we wel een manier om deze droom te realiseren. Een jaar na die vreselijke dag in het ziekenhuis deed ik toelatingsexamen voor geneeskunde en werkte ik als vrijwillige coördinator van het bewustwordingsprogramma over orgaandonatie. We organiseerden lezingen op scholen, bedrijven en in gemeenschappen,
vertelden echte verhalen van donoren en ontvangers, ontkrachten vooroordelen en angsten en moedigden meer mensen aan om deze beslissing te nemen, die levens kan redden. Tijdens een van die lezingen, op een openbare school in een buitenwijk, die sterk leek op de school waar ik had gestudeerd, kwam een 17-jarig meisje naar me toe aan het einde van de presentatie. Ik was ook bang toen mijn moeder onderzoeken moest ondergaan in het ziekenhuis, bekende ze. Maar door naar uw verhaal te luisteren, begreep ik dat angst kan worden omgezet in iets positiefs, wanneer we een hoger doel vinden. Haar woorden herinnerden mij aan mezelf van slechts een jaar geleden, en ik realiseerde mij hoeveel ik was gegroeid sinds dat vreselijke moment in de ziekenhuiskamer. Het onzeker meisje dat trilde bij het horen van een gesprek over orgaandonatie was veranderd in een vrouw die haar vrije tijd wijdde aan het verspreiden van hoop en bewustzijn over deze daad van liefde. De angst bezoekt mijn leven nog steeds af en toe, zoals bij elk mens, maar nu weet ik dat hij geen vijand is. Hij is mijn leraar. Hij leert mij over moed, over mededogen, over de kostbaarheid van elk moment dat we hebben. En belangrijker nog, hij herinnert mij er voortdurend aan dat onze ware kracht niet ligt in het nooit voelen van angst, maar in het kiezen voor liefde, zelfs als we bang zijn. Dit is mijn verhaal. Het verhaal van een jonge vrouw die een ziekenhuis binnenliep denkende dat ze zou sterven en eruit kwam door te ontdekken hoe je echt kunt leven. Het verhaal van hoe een angstige vraag zich transformeerde in een levensmissie. Het verhaal van hoe angst het begin van moed kan zijn en hoe onze grootste zwakte onze grootste kracht kan worden. En als jij een moeilijke tijd doormaakt, als je je eigen angsten en onzekerheden onder ogen ziet, wil ik dat je weet dat jij ook diezelfde transformerende kracht in je hebt. Dat je littekens bronnen van wijsheid kunnen worden, dat je pijn zich kan transformeren in een doel, en dat jouw verhaal, hoe moeilijk het nu ook lijkt, een bron van inspiratie en hoop voor anderen kan worden. Het leven vraagt ons niet of we klaar zijn voor de uitdagingen die het ons voorlegt, maar geeft ons precies de kracht die we nodig hebben om ze te overwinnen. En aan de andere kant van elke storm wacht altijd een sterkere, wijzere en mededogendere versie van onszelf.